Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag zijn we weer terug bij Comercial Caravaning in Madrid. En vandaag behandel ik deze enorme grote camperbus van Etrusco, welke op basis staat van de Ford Sacchi. En deze camperbus van Etrusco, zoals die hier staat, kost €68.600. Deze camperbus is 5,98 meter lang, 2,84 meter hoog en 2,6 meter breed. Ik ga eerst deze camperbus van buiten even bekijken rondom wat daar te vinden is en dan gaan we naar binnen. Aangezien de instap behoorlijk hoog is, hebben ze gelukkig wel aan een elektrische trap gedacht. Die over de knop hier beneden bediend wordt, dus makkelijk bereikbaar van buitenaf. Normaal gesproken, bij de meeste campers, ga je naar binnen om de motorkap te openen. Maar bij Ford werkt het een beetje anders. Bij Ford steken we de sleutel hierin, draaien we 1 keer naar links, dan is hij een klein beetje open, maar niet helemaal ontgrendeld. En dan draaien we 1 keer naar rechts en dan gaat de klep open. En in deze 600DF Etrusco camperbus ligt een Ford motor. En deze is 2 liter en het is een TDCi met 170 pk. De motor is makkelijk bereikbaar van alle kanten. Echter ligt er wel een klein beetje diep. De deur is lekker ruim. En onderaan bevindt zich dan 1 opbergvak. Verder is in de deur te vinden 2 knoppen om de deur te ontgrendelen en op slot te doen. En bovenop 2 knoppen om beide zijramen te kunnen openen en te sluiten. Verder is er nog een verduisteringsgordijn ingebouwd aan beide zijdeuren, die mooi weggewerkt is achter dit randje. Het stuur is multifunctioneel. En links op het stuur daar bevindt zich de cruise control en de volumeknoppen. En rechts op het stuur bevinden zich de knoppen van het handsfree bellen en de bediening van het kleine displaytje in het midden van de cockpit, waarover allerlei informatie verkregen kan worden. Dan links achter het stuur de knipperlichten en rechts achter het stuur de knop van de ruitenwisser. Dan links op het dashboard dan bevindt zich de knop om de spiegels af te stellen aan beide zijden en de knoppen van de verlichting. De hele cockpit is mooi overzichtelijk, strak afgewerkt. En in het midden bevindt zich een radio met daaronder de airconditioning en de verwarming. En nog iets daaronder nog een USB-aansluiting en een 12 volt aansluiting. En nog voor wat meer opbergvakken, dan gaan we nog iets verder naar beneden. Deze Ford motor is handgeschakeld en beschikt over 6 versnellingen. En vooraan bij de bestuurder, daar bevindt zich nog een 12 volt aansluiting en bevindt zich nog voldoende verder opbergruimte. En middenboven, daar bevindt zich dan nog wat leeslampjes. En dan helemaal boven bij de bestuurder, daar bevinden zich nog wat opbergvakken. Deze camperbus is toegelaten voor 4 personen en er zijn 3 slaapplaatsen. Op zich een redelijk behoorlijk ruime zithoek. Het enige wat ik hier vooraan heb met mijn hoofd is dat hier wel heel erg krap. En de zittingen zijn prachtig afgewerkt in leder en mooi stof. En alle zittingen zitten eigenlijk wel prima.
En om iedereen aan de tafel te kunnen laten zitten eten, is ervoor gezorgd dat deze tafel wat langer gemaakt kan worden. En dat is eenvoudig. Hier, door een knop naar beneden te trekken, kan hier een extra blad worden uitgevouwen. En zo zit de bijrijder ook aan tafel. Verder nog een redelijk raam aan de zijkant, volledig uitgerust. En erg praktisch is dit leeslampje, dat kan je namelijk verstellen en op een andere plaats neerzetten. Eenvoudig kwartslag draaien en hij is los. Verder boven zit ook nog een flink dakraam, waar ook weer volledig is uitgerust. En uiteraard geopend kan worden. En dan boven de tafel, daar bevindt zich nog een redelijk ruime kast. En onder de zitbank, daar bevindt zich de Truma verwarming, de 4. En dan aan de zijkant van de zitbank, daar bevindt zich een klepje. En daar bevindt zich ook de groepenkast en 2 gaskranen. De vloer is prachtig afgewerkt in een plankenstructuur. Bij de ingang bevinden zich 2 knoppen. Deze knop is om het licht in het dak te bedienen. En de andere knop is om het licht in de vloer te bedienen. Voor een camperbus vind ik dat er een behoorlijke grote keuken in zit. Achter deze plaat bevinden zich 2 gaspitjes. En achter dit afdekplaatje bevindt zich de spoelbak met een mooie kraan. Aan de wand nog wat handige haakjes waar wat opgehangen kan worden. En bovenaan bevindt zich nog een behoorlijk opbergvak. Met een rits kastjes. En deze kastjes zijn mooi hoog en redelijk diep. Verder hier nog een ontzettend handig kastdeurtje. Met allemaal plankjes erin. En dan hier nog 2 220 volt stopcontacten. En hier nog een mogelijkheid om 2 USB-kabels in te steken. Dan bevindt zich ook nog in de keuken een 80 liter compressor koelkast. Die fantastisch zowel aan deze kant geopend kan worden als aan de andere kant. En wat helemaal ongelooflijk is deze enorme douchecel in deze camperbus. De deurtjes worden eenvoudig geopend door hier even op te drukken. En dan bevindt zich bovenaan heel veel opbergruimte. En dan achter de spoelbak, daar bevindt zich ook nog lekker veel ruimte. Met een klein zijraampje en dakraampje. En dan onder de spoelbak ook nog lekker veel ruimte. En om het enigszins allemaal droog te houden, is er ook nog een douchegordijntje ingebouwd. Dan onder de spoelbak bevindt zich nog een knop waarmee de ledverlichting in het doucheceldak wordt aan- en uitgezet. En voor de rest nog een prachtige grote spiegel. En wat natuurlijk super ideaal is voor lange mensen, is de enorme staanhoogte hier in deze camperbus. En dan nog maar niet te spreken over de heerlijke grote ruimte die we hier achterin vinden om in te slapen. Aan de zijkant bevindt zich nog een mooi groot zijraam die volledig is uitgerust. En boven het bed bevinden zich nog 2 kleine dakraampjes. En in de achterdeuren bevinden zich ook nog 2 verduisteringsgordijnen. En buiten de 3 kastjes aan de ene kant bevinden zich nog 2 kastjes aan de andere kant. Alsmede boven achterin ook nog lekker veel opbergruimte. En uiteraard hier ook weer verstelbare leeslampjes. En dan onder het vaste bed achter bevindt zich ook nog voldoende ruimte. En aan beide zijkanten bevinden zich ogen waar zaken op vastgezet kunnen worden. Wat natuurlijk wel ruimte wegneemt, dat zijn de stukken om het bed voor te maken. Dat moet ook ergens opgeborgen worden. Dan blijft er alleen maar de mogelijkheid over om dat hier weg te stoppen. En daarnaast bevindt zich nog een deurtje waar 2
13 kilo gasflessen opgeborgen kunnen worden. Echter is er maar één aansluiting voor één gasfles tegelijk. We gaan ook eens even kijken wat zo'n camperbus nou kost om het hele jaar deze op de weg te houden. Voor het onderhoud van een jonge camperbus kom je ongeveer op €300 per jaar. Is de camperbus al een stukje ouder, reken dan ongeveer €1000 per jaar. De verzekering, dat is een hele lastige. Je moet ongeveer rekenen bij een all-risk verzekering dat je een 2% van de vervangingswaarde aan kosten per jaar kwijt bent. Dus heb je een camper van €100.000, dan betaal je dus €2000 per jaar aan verzekering. Het voordeel van een camperbus is dat je deze kan gebruiken door het hele jaar heen, ook als gewoon normaal vervoersmiddel. Daar kan je hem gewoon voor in de straat parkeren. Maar wil je hem toch ergens in de stalling hebben, dan kom je al gauw snel op €500 per jaar. En als je hem ergens in de stad of binnen wil stallen, is dit bedrag al gauw snel hoger. De wegenbelasting ligt bij een camperbus zo ongeveer tussen de €700 en de €1400 per jaar. En met 1 liter kan je ongeveer zo'n 11,5 kilometer rijden. Deze kosten zijn natuurlijk wel bij benadering, want de verzekering kan behoorlijk nog verschillen of je een WA-verzekering neemt of een all-risk verzekering bijvoorbeeld. En dan hangt het ook nog af van je eigen no-claim. Boven de schuifdeur, daar bevindt zich het paneeltje van de Truma 4 Combi. Die zorgt voor warm water en verwarming. En daarnaast het hoofdcontrolepaneel waarover de accu's worden gecontroleerd en het vuil en schoon water. Vindt u dit soort video's nu interessant en u bent nog niet geabonneerd? Vergeet dan niet te abonneren. En hopelijk zien we u bij de volgende video terug. Bedankt voor het kijken naar deze video.